En ik ben onderwijs mij weer een listloeker van de wetenschapsverkiezing van komende waasje. En dat is Teun Wiersma van 55 plus, of van 50 plus is het. Ja, en ik mensen die nog jonger binnen mij er ik wel op stemmen. Wij rennen nou naar het Woudagemaal. Een prachtig plaatsje. Nou, er zit verboden toegang. Wat zitten we er aan? Waar je er terug in? Ben je een beetje ondogens? Ik was er terug in. Dan gaan wij er terug in. Alsjeblieft. En zo moertje we hier uw cameraman. En ik moet zeggen, mijn eerste vraag is eigenlijk: waarom had 50 plus nou meedoen aan wetenschapsverkiezing? Ik ben Libje maar wetter, we wijnen tussen het wetter, Friesland is echt een wetterprovincie. En dat geldt ook voor de ouderen, de oudere mensen. In Friesland zo'n 650.000 mensen wij hier. Een kwart van de bevolking is boven de 50. En die 50, die mensen, al die mensen, wil ik graag mooi bepalen hoe dat wetter broekt wordt. Hoe veilig is de provincie, hoe wordt het wetter zuiveren, hoe gaan we daarmee om. En al die mensen, die 50-plussers, vinden op stuit binnen de orenpartijen eigenlijk net genoeg een fiducie om hun stem ja te laten. En wat is jouw eigen achtergrond? Ben je boer? Ben je vogeltjeman? Nou, ik ben gek op de natuur. Ik ben geen boer. Ik hou wel van boeren. Nee, ik werk bij de natuur, bij het Friese Geer, bij de natuurbescherming. En wat is het wichtigste wat je van eigen haaspartij voor de komende periode? Nou, voor de komende periode, dat zijn de punten algemeen. Veiligheid, skeenwetter, genoeg wetter, maar vooral een lusten- en lastenverdeling, eerlijke lusten- en lastenverdeling van en skeenwetter, dat is ontzettend wichtig. Ja, maar een heel soort mensen vinden het al ingewikkeld om een beeld te krijgen van waar gaat het eigenlijk al bij de wetenschapsverkiezing. En dan is het nog ingewikkelder om een beeld te krijgen wat nou de verschillen tussen die verschillende partijen binnen. Waarin onderscheiden je hem? Nou, ik denk dat het, de meesten snappen soms net waarom een wetenschapper is. Het wetter begint al bij je thuis, wat je veel speelt, door de wc of dat de kraan wordt verdwijnt, dat wetter met zuiveren worden. Het wetter. Dagelijk heb ik de dieken, die is bescherming maar in het wetter. Het is een wetterprovincie. We hebben ze nog scheiden, is vooral dat we zeggen van de lasten die er liggen, die moeten eerlijk verdeeld worden. En daarnaast zie je samenwerking. Dat geldt voor het wetenschap. Geen richting natuurorganisaties, geen richting wetenschap, of Rijkswettersteer, geen richting provincie, richting gemeenten. Daardoor kun je efficiënt werken en kun je de lasten leeg houden. Zo, we draaien nog een beetje om, want dan krijg je die mooie natuur op de achtergrond. Misschien dat jullie even meedraaien kennen. Kom er maar even bij aan deze kant, want dan houden we dat op de achtergrond. Want jou bent uiteindelijk een natuurman, maar er wie net een orenpartij waarvan je zei, eigenlijk verzint die wat skip ik wel. Nee, en vroeger zit ik vooral bij de Partij van de Arbeid en ik miste daar een beetje het sociale karakter. Dus de laatste jaar ben ik overgestapt naar de 50-plus organisatie. En dat verdopt me tiger goed. Ik wijn hier in Friesland, ik leef hier in Friesland. Het is een mooie provincie en ik vaar graag met mijn boord op het wetter. Nou moet er wel zijn van dat wetenschap dat is eigenlijk wat onzichtbaar omdat ze het zo goed doen. Klopt het toch? Nou, misschien wel. Misschien moeten we wat meer een reclamemaatje kennen voor hun werk. Want nogmaals, het is ontzettend wichtig. Dat geldt voor iedereen hier in de provincie. En nogmaals, voor de jongeren, maar ik voor de ouderen. En dan kom ik op het punt van wat ontzettend wichtig is. Johan misschien bij me, ik heb wel bij hem. Ik denk de meeste mensen bij hem dwarsommers. Dat is ontzettend wichtig. We moeten net denken om de natuur alleen nog nauw, om de wereld nauw te zijn, het wetter wat er nauw is. Nee, dan moet ik gezond wetter wezen, veilig wetter voor de BNA en de Lietsbaan. Teun Wiersma van 50 plus, dank u wel. Graag gedaan.